Nou, ik ben eigenlijk bij de kassa begonnen. Eerst dacht ik van, nou, dit wordt niks. Maar later toen, ja, het voelt me best mee. En ja, het weer heel gezellig hier. Ik werk hier bijna 45 jaar. Dat is een huurlingskocht, ja. Ik wist het al. Maar ik hier kwam een brief kreeg van Albert Heijn. Een Jelly of zo. Nou ja, en dan leeft op een gegeven moment ik naar thuis. Een paar weken in de zijn begon nog 6 weken. Nou is dat zover. Ik had er een heel dubbel gevoel bij. En dan ligt wel een stukje van je leven hierachter natuurlijk. En dat vind ik wel, ja, dat vind ik wel heel dubbel. Als je dan in de steeds in de kassa's al hier. Ja. En hier is de ingang direct wel. En hierboven hier is vroeger een hele grote kantine en een koffiekan, een stuk wat eten en zo. Daar heb ik toen letters staan. En na een verbouwing staan de kassa's helemaal aan die kant. Dus dan heb ik daar geweest. Toen heb ik van op de drogmeterafdeling geweest, heb ik eerder staan met een collega van mij. En toen ben ik naar de vleeswaren gegaan en die staan dus helemaal in die hoeken, maar we beginnen rennen even. Had je nou de mogelijkheid gewoon hier om terug te gaan? Ja, nou, ik denk net dat ik dat in hier. Zo mijn man is ik thuis, hè? En dan denk ik, ja, dan kies ik wat meer te jaren van. Maar ja, hij is net een prutter thuis, maar toch... het is echt natuurman en een visje, dus dat heb ik net... Maar het lijkt me wel, ja, nee, ik denk net dat op een gegeven moment, dan is 46 maar een keer ophouden, hè? Dan is wel terug, hè, maar... nee. Adi, Jordi. Reinske, Yes. dit wordt haast al wennen. Dat je hem ophouden. Ja, daar mag je wel op rekenen. Oh, heden ja. Maar het komt goed. Ja. Maar ja, het is nog niet eens zo, hè? Ga je het missen? Ga je het missen? Nou, ja, eerst wel, denk ik. Maar ik krijg haast wel een plakje hier. Ja. Want hoe laat begin je om waars nog altijd? Zo'n oren. Dus ik ben hier een oor of ja, we zo'n hennen. En dan draaien we de lijst even uit en even koffie en even een krantje. Nou, dan beginnen we om 5 zo'n. Nou, dat is nou al die jaren wel echt je vaste ritme. Ja, ja. Dat zal eerst ik was de blauwe, hè? Dat uitsliepen, dat zit er voor eerst net in. Nee, maar ik denk dat het op een duur wel eens wat langer wordt. Hé? Dan, Maar je kan het werken makkelijk doen, dat je wel. natuurlijk, ik nou wat erbij, ja. Dan bekeert het net om. Hé? Maar het is ook wel mooi, dat staat wat oors. Hé? Nu werk ik met 20 uur, dus ik haal hem al voor de vrije tijd. Ja, het zal al je wel oors weer eerst.